Drie debutanten in de A-klasse van de IFK's in de singellier van Henk Keizer uit Staren. En dan die man van het dorp Jester Mar. Juster nog op het grauwste scootje. Jong mat ze der huldigeren, maar nou even Silien hielpen. En de derde debutant die vat er krek voor. En dat is Jelle Talsma uit Watten met het oude skip De Poep. We zielden wordt een hele leuke route bij hielpen een hin- en werkbaan om het samen eens even te zeggen. Net de dikta, slagje dwars, dan weer om en onderin mochten tonnen uitkeersen worden. De start die we eerst belangrijk op wij naar de dik werd een heel soort meesken sierten om te zien naar een prachtige scootjesielwedstrijd. En dan in die start wie het Tony Brundel die het voornamelijk heug bij kwam, maar het wie heel vreemd. Tony Brundel kwam net eerst zo goed voort. Ja, want ja, zomaar, de verwisseling die kan er onderuit kniepen. En dat ben we net wend van Tony Brundel. En dan maar de Chamber, de heugste tonnen bij de dik. Werd het publiek hier te wachten. Waar komt dan eerst om die tonnen? En waar is het dan? Ja, de jonge Jasper van Siep Meijer. Hij koer het makrek bekroord, hij koert makrek erin. Maar hij redde het op met zijn nieuwe tuigje. En het dacht van misschien kan ik wel sok zetten. Maar achter hem dat doemde al de orenman op. De jongens van Los, die kwamen wat heuger bij. En die konden daar maar redden en die konden bij die tonnen komen. Daarachteraan wie het wol wat kringelen. Ze hien wel wat moeite om die tonnen te helien. Het was moeilijk om te zien hoe je die tonnen precies aanzielen kon. Want er was eigenlijk maar een zielig koeltje op de mar bij hielpen. Alhoewel het letter weer wat meer worden zoer. Sibo Siesling die kwam als vierde om de tonnen achter Jeroen de Vos. Hij kon dat nog wel krek redden. Maar wat er achter gebeurde bij die tonnen, ja, dat wie wel min of te meer verschrikkelijk. Hij lei er ik wat heel deun in verzels. Nou, je maakt de verwisseling achter alles en iedereen del. Achter Siet een meter, achter Jelle Talsma zelfs nog. En dan kan Henk rechts het gotje net dichtzielen. En dat betekent dat ze dan in de positie weer komen. En de oren bij de debutanten die zitten helemaal achter in het veld. De singellier en het dorp Jester Mar. Op wij naar die onderste tonnen. En het wie een gekring van je welste. De jongens van Los, die ziet maar weer jonken, de jonge Jasper op wij naar die tonnen. Maar er kwamen Jeroen de Vos ik alweer bij. En dan mag je kiezen. Welke kant ga je uit? Ga je naar bakboord of ga je naar stuurboord? Piet Meijer kiest stuurboord. De jongens van Los die kiezen bakboord. En Sa kiest elk zijn eigen positie. Uitkomend maar hoe je in dat rak zitten. Jelle Talsma, ik hoor stuurboord voort. Maar ziet een meter gaat achter de orenmannen Sibo Siesling aan om de bakboord tonnen. Dat mij alle jaar en het is mooi om dat u te zien. En je komt aan het einde van de rak gewoon weer bij elkaar. En weer met de jongens van Los op kop. Maar waar zit er boven? Jelle Talsma die had zorgen dat er die positie goed kregen. En heug varen hult dit in het kruisrek. En hij bedriegt hier de jongens van Los al. Maar die liggen voorlopig nog wel even voor. Maar Jelle Talsma had hem echt niet versierd. Want hij kan maar kniepende tonnen helje die jongen van Delmer Los van het heidenskip. En dan kan de Wattense skipper eromheen draaien. En dan besluit dat ze nummer 1 en 2 binnen. En dat de oren kniepen op die tonnen. Het is de jonge Jasper van Siet Meijer die het nog al redt om bij die tonnen te komen. Maar dan komen die oren er hult niet meer doorheen. En zo zit het ik achter in het veld met Walter de Vries het makrek redden kan om de tonnen vrij te varen. Hij zit er deunsje in, maar hij kan het redden. Maar hij weet dat de singellier en ik Henk rechts dan oer hem heen gingen zullen bij die tonnen. Maar dat is dan even net oors. Dan kan je je positie weer min of te meer handhouden. Want daar nou een slag meisje maar er mij wel heel vier voor. Nou, we varen weer voort naar die onderste ton. En dan maar weer ziekje. Het zie het nog deuner bij elkaar als de eerste keer. Dus waren er rake klappen. U deelt dat wel zeggen. Mentale klappen. Ja, er waren helemaal net slijn. En er wie geen enkel protest. Al had ziet de meter er even een protestvlagje in hand. Maar ze gingen alweer weer hun eigen kant. En het wie opvallend dat de eerste mannen hultiet wel die stuurbord stonden keersen. En dat ik wat verder mee kwamen als bijgelijks Sibo Siesling. Die een hulsoort lest hier ik van orenskippen. Zoals nou mij ziet een meter en mij de jonge Jasper. En dan net goed in het gareel komen ken. Alhoewel hij wel een van de hutst varende skippen is. Hij had alleen maar een hooi ik won. Delmer Los nog altijd voorop in het kruisrek. En hij wie weer een beetje losrekken van Jelle Talsma. Dat wie wel merkwaardig, maar de waasomstandigheden wien ik wat wisselend. En die ene keer hij dan de vlaag mooi en de andere keer hij dan de vlaag min. En Delmer Los die zit hier restig achterop zijn heidenskipster Grutte Pier. En die vielt hem wel lekker, want hij denkt mij een roetje wat, dan ben ik wel kleer hierin hielpen. En Jelle Talsma zit daar achterom en die zit mooi op het vinkentouw. Een debutant had ik net zo volle te wollen zelfs. Maar dan komt het beslissende kruisrek. Jelle Talsma, hij maakt hier eerst nog achter Delmer Los.
Ja, dat kon net oors dan mij ik een beetje houden, want je lezen oer stuurboord verzeld. Nou, de oren konden net dichterbij komen. Siebe Sieseling lei intussen treden. En dan de volgende slag in het kruisdrek. Delmer Los komt no oer stuurboord op Jelle Talsma. En ja, dat betekent dat Jelle Talsma de voorrang krijgt. Hij moet een beetje houden. En hij neemt met hier een geweldige voorsprong, die Jelle Talsma. En komt als eerste om de tonnen in het allereerste kruisdrek. En dat betekent dat er gewoon voorop blijft koer, want hij won alleen maar uit. En hij was hier de winnaar van de eerste scootjewedstrijd. En dat is verrassend van een debutant verzeld. Die winnen net zo vaak in de wedstrijden van de IFK's. De eerste keer, zij doggen het wol, Jelle Talsma. Hij wint en hij wint met grote voorsprong op de rest. Want de rest, er zit eigenlijk een grote nirwana nog tussen. Delmer Los wordt tweede en Sibo Sieseling is de derde op de scootjezielerij van de IFK's in Hilten. En dan krijgen we nou de complete cijfers op een rietje. De nummer 1 hij al heel vaak jet. Jelle Talsma, maar de jonge Jan nummer 1 dus. Dan Delmer Los, Sibo Sieseling, maar de Strietber ziet de meter op een vierde plak. 5e Jeroen de Vos, 6 Ton Brundel, Zoon Henk Rechts, 8 Martin Vlasbloem, dan Siep Meijer, Walter de Vries, Jacob Huisman, maar de Uterstriet. 12e Peter de Koe, dan Michiel Kalsbeek, Henk Keizer, Ilke Dijkstra op een 15e plak en 16e Geerle Tanema.